Valk Welding bestaat sinds 1961 en wij leveren met ongeveer 200 mensen flexibele lasrobotinstallaties door heel Europa. Zo ook al ruim 60 jaar in België. Door onder andere het tekort aan personeel neemt de vraag naar een lasrobot steeds meer toe. Daarbij is het programmeergemak van een groot belang. Daarom zullen we op de aanstaande Machineering onze ARP-software tonen, waarmee de robot automatisch geprogrammeerd kan worden.